Gaan de scholen dicht en run op supermarkten? Het is vrijdag 13 maart. Dit is Zeeland Nu. Eerste coronapatiënten opgenomen in ziekenhuis. Snelheid op A58 dit weekend al omlaag. En Wilhelmina, 75 jaar in het land. Goedenavond. Vandaag zijn er 3 nieuwe Zeeuwse besmettingen met het coronavirus bijgekomen. Het gaat om personen uit Rilland, Sas van Gent en Aardenburg. De 2 Zeeuws-Vlaamse patiënten zijn opgenomen in ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen. En het zijn de eerste patiënten die met corona in Zeeland zijn opgenomen. En nu het aantal Zeeuwse besmettingen oploopt, evenementen en sportwedstrijden worden afgelast en musea de deuren sluiten, blijven de scholen open. En dat leverde bezorgde reacties op bij ouders. Ik denk dat het wel verstandig is eigenlijk. En ik denk dat het ook belangrijk is dat ze aangeven dat het tijdelijk is. En ja, tot welke datum, dat zou zijn dat mensen een beetje weten waar ze aan toe zijn. Voor vandaag vond ik het heel fijn dat ze nog niet dicht waren. Maar ik wil wel dat ze het heel goed in de gaten houden. Want ik weet niet of ik ze maandag weer naar school ga brengen. Ik werk in de zorg, dus dat is heel lastig. Ja, maar samen met de werkgevers houden we het goed in de gaten en kijken we wat het beste is om te doen. Dus u vindt eigenlijk wel dat de scholen dicht moeten? Als we het verder gaan ontwikkelen, ja. Want ze zeggen nu, ja, kinderen zijn niet vatbaar, ze worden niet ziek. Maar ze kunnen natuurlijk wel gewoon het virus krijgen en doorgeven. En ja, mensen hebben zoveel contact met iedereen. Dus gewoon thuis blijven? Eigenlijk wel. Ja, ik denk dat het beter is. Stel nou dat de scholen dicht gaan straks. Zou dat een probleem zijn voor u? Ja, voor mij en meerdere denk ik met de oppas. Want ja, we moeten toch allemaal gaan werken. Sommige mensen kunnen thuis werken, maar ja, dat is niet voor iedereen weggelegd. En bij mij in de studio de voorzitter van de Corporatie voor het Primaire Basisonderwijs in Zeeland, Pim van Kampen. Pim, hoe was de situatie vandaag op de Zeeuwse scholen? Ja, hectisch uiteraard. Iedereen heeft gisteren gehoord wat het kabinet heeft besloten. En binnen Zeeland hebben wij binnen het onderwijs met z'n allen afgesproken. We volgen de RIVM en de GGD. En we zijn ook in overleg geweest. Maar er zijn op verschillende scholen veel kinderen thuisgebleven. Ja. Want ouders maken zich toch zorgen. Hoeveel kinderen? Ja, dat is heel wisselend. Ik denk tussen de 10 en 30% over heel de provincie. In de school in Goes wat meer, omdat daar afgelopen week 2 besmettingen waren. En het is logisch dat de mensen wat meer zorgen maken. Maar op scholen, op gebieden binnen Zeeland waar nog niks was, is dat wat anders. Ja. Worden er extra maatregelen genomen? Ja, die nemen we zeker. Vanmorgen hebben we bij elkaar gezeten met de bestuurders van alle organisaties. Dus zowel kinderopvang, voortgezet onderwijs, middelbaar, hoger en primair onderwijs. En we hebben binnen het onderwijs gezegd, we gaan ons richten alleen op het lesgeven. We zorgen ervoor dat alleen het eigen personeel op school nog binnen kan komen. En ouders van kinderen tot met 2 jaar, die mogen de school nog in. Maar ouders van kinderen en ouderen, kom niet naar binnen. Want ja, je hebt zo 100 ouders op een schoolplein en die willen we niet in de school hebben. Nee. Dus we richten ons volledig op het lesgeven. En alle toeters en bellen, zwemactiviteiten, reisjes, excursies, andere mensen, allemaal niet. Ja. Nu zagen we net een vrouw in het filmpje die zei, ja, ik weet niet zeker of mijn kind maandag nog naar school gaat sturen. Kunt u die ouders tegenhouden? Nee, maar dat willen we ook helemaal niet. Als ouders bezorgd zijn, dan staan we daar volledig achter. En dan zeggen we, als u het heel vervelend vindt, hou uw kind lekker thuis. Dus dat doen we zo met kinderen. Dat doen we ook met leerkrachten. Als leerkrachten het heel vervelend vinden of zelf wat grieperig zijn of mantelzorger, dan zeggen we, het is aan jou en blijf thuis. Het is eigenlijk gewoon een vrijbrief. Nee, dat is geen vrijbrief. Iedereen neemt zijn verantwoordelijkheid. Je doet niet zomaar, hou je een kind thuis. Een leerkracht blijft niet zomaar thuis, maar die wil er voor de kinderen staan. Dus, en we hebben ook gezegd, het kan best zijn dat volgende week misschien wel de scholen dicht gaan. Ja, is dat een reëel scenario waar jullie rekening mee houden? Dat is een reëel scenario waar wij rekening mee houden. En dat hangt ervan af of het aantal besmettingen toeneemt. En wij zeggen ook binnen het basisonderwijs, dan zullen we in elk geval de kinderen opvangen uit de vitale onderdelen van de maatschappij. Ouders die in de zorg werken bijvoorbeeld. De zorg, doktoren, brandweer, politie, noem maar op. Voor die kinderen, als ze geen opvang, zullen wij die op school opvangen. Pim van Kampen, dank u wel. Graag gedaan. En nu de scholen zich voorbereiden, bereiden de Zeeuwen zich ook voor. Zo wordt er druk gehamsterd in de Zeeuwse supermarkten. Mevrouw, heeft u lekker gehamsterd? Ja. Heel de schappen zijn bijna leeg hier. Ik kwam gewoon mijn boodschappen halen. Maar ik zie wel alle vakken leeg. En een beetje jammer eigenlijk. Maar ja, het is niet anders. Jammer dat mensen zo bang zijn. Mijn inkoop heeft niets te maken met het waanidee wat er op dit moment speelt met betrekking tot corona. Niet alleen in de stad, ook de supermarkt in Vrouwenpolder had het drukker dan normaal.
We merken nu echt wel dat mensen toch wel een beetje angstig worden en van allerlei, vooral gezonde producten inslaan. Dus sinaasappels, toiletpapier, schoonmaakmiddelen, desinfectiemateriaal. Ja, dat is nu toch wel nog een item aan het worden. Toch is dat massaal hamsteren volgens Corbijn nergens voor nodig. Alle producten zijn helemaal volop te krijgen, dus nee, daar moet je niet ongerust in zijn. De supermarkten zullen de komende tijd de voorraad in ieder geval goed blijven bijvullen. En voor het laatste nieuws over het coronavirus, het aantal besmettingen, de eventuele extra maatregelen die worden genomen, kunt u volgen in onze livelog. Daar staat het laatste nieuws en dat livelog kunt u vinden op onze site omroepzeeland.nl en in onze app. En daar vindt u ook onze afmeldkalender, waar alle evenementen en activiteiten op staan die vanwege het coronavirus zijn afgelaast. Staat uw evenement er nog niet tussen of weet u er nog een, dan kunt u die eenvoudig zelf toevoegen aan de kaart. Vanaf dit weekend gaat de snelheidsverlaging op de snelwegen in. Overdag mag er dan niet harder worden gereden dan 100 km per uur. Langs de A58 staan de borden al klaar en worden ze van het weekend uitgepakt. Op vrijdagavond beginnen wij het gedeelte van Bergen op Zoom tot ongeveer Arnhem-Muiden te doen. Dat is zaterdagochtend klaar. Dat gedeelte wordt dan al 100 rijden. En op zaterdagavond tot zondagochtend doen wij het stuk van Arnhem-Muiden tot Vlissingen. De lagere snelheidslimiet is één van de maatregelen die het kabinet heeft genomen om de stikstofuitstoot in Nederland te verminderen. Speciaal adviseur Bernard Wientjes, die namens het kabinet moet nadenken over een compensatiepakket voor Zeeland, na het mislopen van de mariniers, is in zijn eerste week in functie een stuk wijzer geworden, maar is ook geschrokken. Lang niet wijs genoeg, het is het begin. Maar ik heb natuurlijk veel stukken gelezen en ik heb ook wel gezien, los van de boosheid, als je kijkt naar de ontgroening, het vertrek van de jonge mensen, is buitengewoon zorgelijk. Er moet wat hem betreft dan ook een compensatiepakket komen wat Zeeland interessanter maakt voor deze groep. We zullen het concreet moeten doen. Niet een paar centen hier en een paar centen daar. Er moet een breed economisch plan komen voor Zeeland, wat ook rekening houdt met het interessante klimaat voor jonge mensen. Wientjes was in Zeeland voor een kennismaking met het waterschap, de gemeenteraad van Vlissingen en de Zeeuwse statenleden. Eind mei wil Wientjes zijn plan klaar hebben. Het is nu het moment om te lobbyen in Den Haag. En daarom zijn Alex de Vos en Ellen Boese uit Zeeuws-Vlaanderen naar het ministerie van Sociale Zaken afgereisd. Want de participatiewet wordt vernieuwd. En daar moet veel aan worden verbeterd, vinden ze. Ze zijn strijdvaardig en vastberaden. En voor alle mensen met een beperking vandaag in Den Haag met een stevige boodschap. De voorzieningen om echt te kunnen meedoen gaan we achteruit in plaats van vooruit. Dat kan we niet moeten zijn. Ze werken allebei op de sociale werkplaats in Terneuzen en zijn nu voor het eerst op het ministerie van Sociale Zaken. Trots dat het hen is gelukt om een afspraak te krijgen. Vind je het belangrijk om hier te zijn en je verhaal te doen? Ja. En gelukkig zit ik hier op de juiste plaats om dat ook uit te kunnen leggen. Ik vind het alleen gewoon heel spannend. Dicht bij het vuur, hè? Ja, inderdaad. Het is een gezonde spanning. Het is ook een uitdaging, zeg maar. Want het gaat over heel veel mensen. Waar het heel belangrijk voor is dat er dingen fatsoenlijk geregeld worden. Hoe belangrijk vind je dit gesprek nu vanmorgen? Ik denk dat het een van de cruciaalste gesprekken is dat ik ooit voor leven gevoeld heb. Goedemorgen. Goedemorgen. Dank u wel voor de gastvrijheid om te mogen komen. Hun grootste zorg sinds de participatiewet is ingevoerd en de sociale werkplaatsen langzaam worden wegbezuinigd, zitten er steeds meer mensen thuis. Eigenlijk is dat gewoon triestig voor woorden. Want we zijn een ontzettend rijk land. Een van de rijkste landen met de meest mooie economie die je kunt denken. En dan is het eigenlijk wel heel raar dat we dat niet op orde hebben. En daarom pleiten ze hier vol vuur voor een betere begeleiding van mensen met een beperking. Wat mij opviel was het begrip. En de wil om er iets mee te willen doen. En dat vind ik echt heel positief. En nu maar hopen dat hij het meeneemt naar de staatssecretaris, hè, die daar echt over gaat. Ik heb er eigenlijk alle vertrouwen in, als ik heel eerlijk ben. Dit is echt de eerste keer dat ik nu eens het gevoel heb van, ja, het zit goed nu. Maar ja, dat is even afwachten, hè, wat de staatssecretaris gaat doen. Ja, dat moeten we even loslaten, wij spreken. En bovenop blijven zitten. Ze gaan tevreden naar huis, maar alle politieke besluitvorming zullen zij kritisch blijven volgen. Het is vandaag op de kop af 75 jaar geleden dat koningin Wilhelmina in Ede na 5 jaar ballingschap in Engeland weer voet zette op Nederlandse bodem.
Tijdens haar eerste dag reisde de koningin door Zeeuws-Vlaanderen om uiteindelijk te overnachten in Sluiskil. Dinsdag 13 maart 1945. Koningin Wilhelmina komt aan op de grens met Nederland in Ede. Om 12:30 zet ze voet op Nederlandse bodem door over een streep van meel te stappen. De 85-jarige Betsy Contant is erbij. Ik was 10 en mijn zusje was 11 jaar. En we vonden het geweldig. Ik stond aan die kant van de weg. En daar stonden natuurlijk heel veel mensen, ook kinderen. En wij ook. Wij woonden in Aardenburg. En we zijn met ons papa naar hier gekomen. En boven op die hoop met puin, daar staat mijn vader. Echt waar? Ja. De foto van dat moment hangt in Ede. Ja, en dat is mijn vader. Die daarop van bovenop staat. Ik vind dat altijd nog zo'n eer. Dat ik hem daar kan zien. Was het toeval dat hij daar stond? Ik denk dat hij het niet goed gezien heeft en dat hij daarop geklommen is, omdat hij dat heel graag wou zien. Dan komt u wel vaker hier langs. Wat voor een gevoel geeft dat dan? Een heel dankbaar gevoel. En ik zal ook altijd goeiedag zeggen als ik hier voorbij fiets tegen mijn vader. Van Ede gaat het via Aardenburg en Sluis naar Oostburg, waar het tijd is voor de lunch in de woning van notaris Meijs. Kijk, hier kwam ze binnen. Die auto's zijn daar gestopt. Ja, en daar is ze uitgekomen natuurlijk. Een historische plek, een bijzonder om in te wonen. Nou, dat is apart. Dat is niet voor iedereen, ja. En wij ja, wel, en dat vind ik natuurlijk wel prachtig. Zelf was ze er niet bij en van de lunch bestaat ook geen beeldmateriaal. Een plaquette aan de voorgevel herinnert wel aan het bezoek van de koningin. Ja, en daar blijven nog dikwijls mensen staan, hoor. En dan kijken ze naar die stenen natuurlijk. En dan merk je weer dat je toch wel op een bijzonder huis hebt. Koningin Wilhelmina komt aan het eind van de dag per pontje aan in Sluiskil. Daar zal zij overnachten in een villa. Lodewijk van den Berg was toen 13 jaar en zag de koningin naar de villa lopen waar, vlak na de oorlog, de familie van den Berg zelf ging wonen. Nou, het was eigenlijk wel vlak voor het diner of vlak na het dinertijd. Iedereen die daar vlug van hoorde en tijd had om er even vlug naartoe te gaan, want alles bij elkaar was het maar 5 minuten. En ik kwam dus thuis en heb dus kennelijk aan mijn moeder gezegd, nou, ik kan geen koningin, die zag er wel goed uit. Ze is veel kleiner dan je denkt, maar ze had een klein tafeldoekje op haar hoofd gezet tegen de regen. Het was bewolkt, het regende af en toe en de zon scheen ook zo nu en dan. En goed nieuws voor deze zeehond, die u zo krijgt te zien, want het klaart de komende uren alleen maar verder op. Met als gevolg dat het vannacht lokaal licht kan gaan vriezen. Morgen is het overwegend zonnig, met in de middag kans op wat regen. En de dagen erna komen we langzaamaan steeds meer in de lentesfeer. En zondag kunt u bij ons weer kijken naar Zeedok. En deze keer gaat de documentaire over een kunstwerk van de Zeeuwse William Verstraeten. Hij ontwierp een variant op een panorama waarmee hij New Yorkers het uitzicht vanaf de Twin Towers teruggaf. En Zeedok is te zien om 12 uur en 4 uur 's middags en 's avonds om 8:30 en 10 uur. Tot zover het nieuws voor vandaag. En voor het laatste nieuws over het coronavirus kunt u terecht op ons liveblog op omroepzeeland.nl. Fijne avond en een goed weekend.